penis again. Can't hold back anymore. De wereld is ziek. Zinken of drijven? We zijn nu in de backstage van The Little Mermaid. Dit is zo eigenlijk een beetje het dorp waar de kostuums hangen, waar iedereen geschminkt wordt en zo. Cool, hè? En je gaat je kostuum passen vandaag. Ja, blijkbaar. Ik hoop dat het past. Wat is het voor iets? Het is een kokskostuum. Maar toen ze mijn maten aan het nemen waren, dacht ik zo... Ja, neem het dan je maar. Maar ja, met Sinterklaas en zo, kende het. Al die chocolade. Dat kindje op de trottinet, dat is een potje. Step bedoel ik, trottinet, dat zeggen ze bij ons. Hè. Ja, bij ons ook. Ja, trottinet. Een eigen kleedkamers, hè. Gaan jullie Dorothee aankleden? Ja. Even buiten wachten, hè Jan. Zet jij nu aan het oefenen? Ik ben aan het oefenen, ja. Ik ben mijn harnas aan het juist zetten. Ik ben een van de luchtacrobaten, dus om te zien dat onze harnassen goed stevig zitten en dat we alles kunnen doen. Ben je klaar? Hola. Gaat je daar een muziekje onder zetten om het spectaculair te maken? Ja. Ja. Tadaa! Oh. Vind je het mooi? Ja, en je komt er nog in. Pas op, hè. Het zit nog goed ook. En dan moet ik zo mijn karretje zo, hè. Heb je het zelf al gezien? Nee, dus ik weet eigenlijk niet hoe ik eruit zie. Hier is de spiegel. Precies een echte kok. Ja, ik vind het goed. Nice. Hoe voelt het? Het voelt al als letterlijk als een tweede huid. Het wordt nog mooier gemaakt. Hoe groot is dat? Hier gaat het gebeuren, hè? Ja, hier ga ik dan ergens moeten klaarstaan, hè. Om op te gaan of zo. Ja. Eens kijken, hè, hoe de mensen het in de zaal gaan beleven. En dan zien die u acteren. Acteren. De rol van uw leven. Ah, kijk, hier is het dan. Zitten. Hola, uw spotlight is er. Het is naar het podium. Ga maar eens in de spotlight staan. Och, jongen. Decor. Nog decor. Er zijn 2 liften in het podium gebouwd. De eerste lift is degene die we gaan moeten nemen. Oké. Ik ga u laten oefenen, hè. Ja, oké. Succes, hè. Dank u. Voilà, pak de kaart. Ja. Oké, nou zo weer. En dat is redelijk snel. Voilà. Gaan we maar. Zijn jullie in de sneeuw gaan spelen? Ja, Heb je geen kou nu? wel. Ik heb echt zo natte kloten, dat wil je niet weten. Dan gaat je nu in de file staan. Nee, ik meen het, ik ga echt gewoon hier blijven. Het heeft geen zin om in de file te staan. Heel de dag? Ja. Is ook omdat ik vanavond naar de mega avant-première van Star Wars mag en dat is in Brussel. Gaat jij mee? Zot. Ik heb iets anders te doen. Oh, ik moet sneller zijn om iets te bedenken. Spelletje. Ja. Zingt het of drijft het? Zo'n meloen. Marie, wat denkt jij? Drijven. Ga je? Nee, ik denk zinken. Zinken. Drijven. Ja, drijven? Wat denkt jij, Jan? Zinken. Klaar? Ja, ja. Wat? Ja! Het is drijven! Wat hebben we? Een kiwi. Zingt het of drijft het? Drijft. Zinken, Drijven, zinken, drijven, zinken. drijven. Kiwi drijft. Zinken. Check het drijven, hè. Appelsien. Drijven! Probeer het. Doe maar. Mag ik? Zinken, Ja. zinken. Drijven. Tromgeroffel. Zinken. Kijk. Maar nu... Drijven. Zingt het of druift het? Flons. Mindfuck! Onverwacht. Ja, hoe moet je anders ticket voor The Little Mermaid weggeven? Geef eens uw gsm. Nee. Zinken of drijven? Wat denkt u, Jan? Zinken of drijven? Ik denk drijven. Een klein bokaaltje. Zou dit zinken of drijven? Gast, sowieso zinken. Zijt je klaar voor zondag? Ja, blijkt dat als je een karretje moet opduwen, dat daar 50 details bij komen kijken. En 50 regieaanwijzingen. Ik zou dat nooit kunnen. Zo echt nadenken waar ik moet gaan staan en zo zou helemaal fout gaan. Maar Dorothee gaat dat goed kunnen. Ik ga Ik kijken. weet het niet, zo. Je komt Dan. toch ook zondag, Jan? Ik kom ook, ja, absoluut. Zinkt het of drijft het? Ja, doe maar. Ja, doe maar! Oh, zingt. Zinkt het of drijft het? Pas op!
Hey Jan. Goedemorgen. Hey, goedemorgen. Heb je al gezien wat ik gevonden heb over Heidi? Heidi is een van de meest populaire gegoogelde mensen van 2017. En ik dacht van, ik ga die nu zelf een keer googlen. Heidi staat, zonder dat ze het zelf beseft, op een website voor voetfetischisten. Deze fotootje, dat heeft ze ooit op haar Instagram gezet. Dus dat is met voetprotheses zelf tussen de tenen. En daarmee krijgt ze dus een 4,5 sterren op haar sexy voetjes. Bent je daar blij mee? Wat denkt je zelf? Echt, de wereld is ziek. Ziek! Maar Ziet ik je heb dat wel niet schoon zo voeten. als een soort van Nee, compliment? echt. Allee, kom jong Jan. Mensen, zoek een hobby. Ga tennissen. Speel golf. Wat vragen ze dan? Heidi van Thiele man. Heidi van Thiele relatie. Sam en Heidi koppel. Een algemeen misverstand. De wereld uithelpen. Sam en ik zijn geen koppel. Mag je daar niet aan denken? Ik word zo een beetje gubbelig van de gedachte daaraan. Nee, dat is niet waar. Nee, I love you. Heel oppervlakkig. Heb je nu net gezegd dat jij in de Playboy wilt staan? Ik vind dat eigenlijk best wel schoon foto's vaak. Hoeveel wilt je daarvoor? 25.000 Oké, euro. 25.000 Ja. euro. Nee, maar Playboy gaat dat wel betalen. Ah, wel ja, een vroeger prachtig miljoen. Als de baas van Playboy België kijkt, 25.000 en she's yours. Dat is mooi. En jij ook? Mooie kerstmuts. Zeg Pieter, wat gaan jullie doen? Kerstclip opnemen. Kent je de tekst al? Stille nacht, heilige nacht. Alles slaapt, eenzaam waakt. Eenzaam waakt. Dieper betekent Alsof dat eenzaam een persoon is. Eenzaam waakt. Maar ik heb één probleem. Mijn borsten hangen wat hoog. Mooi hoor. Ja, vind je het mooi? Hoe voelt je je? Heel goed. Eigenlijk voel ik mij nu pas zoals ik echt ben. Het is veel te klein. Prachtig. Ja, goed. Het is voor kerstfilmpje. Ik snap niet wat dit met kerstmis te maken heeft. Sneeuw, Alles. let it go en zo. wacht. Let it go. Ja. Heidi zit aan mijn tet. Goed, wij gaan naar beneden. Ja, inderdaad. Ik ben onherkenbaar. Jij bent nu sneeuwman. Gelukkig is het niet te koud vandaag. Ja, gelukkig is het niet. Het is maar -5. So let it go, and hold back anymore. Wanneer komt het filmpje online? Kerstavonddag, 24 december. Yep, dat is vandaag. Studio 3, daar is vanavond. The Cube met de script. Is dat hier de refter? Ik heb nog niet gegeten. Kun je nu een broodje pikken van Doe jij Danny maar. en zo van de script? Zou ik dat doen? Ja, waarom niet? hè? Dat ligt hier ook maar. Fuck dat, kom. Hi guys. Hi. How are you? Very good. How are you doing? Hi. How's it going? How are you doing? Are you guys? Ow, let go. Ow. Are you guys ready for the cube tonight? See, I don't think Yes. the Cube's ready for us. You know, we've watched you guys. We've seen all the band that have gone on before, and nothing's going to prepare them for what they're going to see tonight. What do you wish for the listeners of Q Music for the new year? Happiness. A penis. You're wishing them a penis. Yes. A penis. A penis. I think if you put it on radio, they're all going to call the show. It's like in your song when you sing penis again. Yeah. Can we just go back to penis again? A penis. When you are singing or playing, where do you look in the? I look at the prettiest girl in the audience. Okay, so I'll be standing there. He wants to see you tonight. I kind of look off into the ethereal nowhere. Ethereal. Into the eyes. Look in the eyes. Look in the eyes. Look in the eyes. Yeah, I see it. Good luck, guys. See ya. Cheers, brother. Nice. Ik zit hier wel goed. Dat zijn wel comfortabele Ja, zetels. het zicht op. Op de script. Ze gaan eerst hier soundchecken. Dan gaan ze naar de Cube. En dan komen ze terug naar hier voor live in The Voice op te treden. Dus The Voice profiteert gewoon eigenlijk mee van ons bezoek. Typisch. Dag Jan. En je zit hier natuurlijk voor The Voice. Ja. Komt je niet naar de Cube? Ik zou heel graag willen, maar dan sta ik op het podium van The Voice en dat is live. Hè. En jullie zijn ook live, dus dat is wel moeilijk. Ah ja, het zal volgende week ook afkomen dan. School, hè. Dat is finale zeker? Volgende week is finale, ja. Ah ja, spannend. Dan komen we ook af. Dank u wel. Dank u wel. Dat is zo'n automatisme. Leuk, leuk. Niet alles is een Niet complimentje, alles hè? is een compliment. Er zijn alweer een paar vroege vogels bij ook. Hallo. Ah, deze keer is het aan de vestiaire. Ah, er is toch iemand bij die jullie werk kan fixen. Ja, die telt, die de nummertjes in de juiste volgorde steekt. Zijn jullie excited voor de script? Ja, heel excited. En wat is het beste nummer? Welke is zijn beste nummer niet? Goed antwoord.
Are you ready for it? Hey, are you ready? I am ready. Are you live on Instagram? Yeah, we're live, as you can see. Look. Hello. Hello. How we gonna make it work when it hurts, when you pick yourself up and get kicked to the dirt? Goed hè? Mega. En zo dicht. It's a bit like you swear we hired a lot of you guys to come down. I think someone did. Are you still live on Instagram? We're still live on Instagram, would you believe this? Look at that. Like he got shot. Danny got shot on stage. Can you actually see that? Can you make that out? Look at that. Is that sweat? Yeah, no, it's vomit. We had an amazing time. It was Thanks really, so really much. fun. It was great. So we're gonna go over now and we're gonna go over and sing. All right. The voice. So we'll see you Have a guys go. later.